concert voor de pauze spelen we een programma van onszelf met onder andere Schubert Symfonie. Maar om de vertelvoorstelling Vrijheid spreekt in te leiden, is het laatste stuk voor de pauze is Kol niet draai van Broeg. En gespeeld door een van de solisten van het orkest. En de vertelvoorstelling van Robert Duizend gaat eigenlijk over het verhaal zijn vader die Auschwitz heeft overleefd, maar ook de viool die Auschwitz heeft overleefd. Dat is zeg maar het directe verhaal, de directe aanleiding. Maar het gaat natuurlijk eigenlijk uiteindelijk gaat het over iets veel groters naar mijn mening. En dat is dat we elkaar vrijheid moeten gunnen. En dat de een zijn vrijheid niet mag leiden tot de onvrijheid van de ander. Er komen steeds meer mensen in Bergen-Belsen. Het kamp wordt alsmaar voller en voller en er breken ook ziektes uit. Ik krijg difterie. Een maand lang lig ik tussen wel 100 andere zieken in een barak met maar 1 wc en alleen 's avonds wat water. Gelukkig kan Lottie mij stiekem verzorgen en ik krabbel beetje bij beetje weer op. Maar om mij heen sterven mensen door ziektes en uitputting. Ik vertel het verhaal van mijn ouders over wat zij tijdens de Tweede Wereldoorlog hebben meegemaakt. Ik heb de oorlog zelf niet meegemaakt, ik heb hem meegekregen, zeg ik altijd. Ik had ook nooit gedacht dat ik het verhaal zou kunnen vertellen. Want ik was altijd in de veronderstelling dat je dat zelf moest hebben ondervonden. Maar ja, ze zijn er niet meer en ik ben het toch gaan doen. En ik ben opgeleid om gastspreker te worden, voornamelijk op scholen. En om hun verhaal dus toch door te vertellen. En dat vind ik ontzettend belangrijk. Ontdaan van alle waardigheid worden Lottie en ik opnieuw in wagons gedumpt. Waar naartoe? Alsnog naar Auschwitz. De trein rijdt. Staat stil. Mijn ouders kenden elkaar voor de oorlog nog niet. Mijn vader was getrouwd. Kort in 1939 is hij getrouwd. In de oorlog is hij op een gegeven moment opgepakt met zijn vrouw. Op transport gesteld naar Westerbork. En daar vandaan naar Bergen-Belsen. Daar zijn ze 1 jaar en 3 maanden moesten ze daar verblijven. Onder barre omstandigheden. En daar vandaan zijn ze alsnog aan het eind van de oorlog op een treintransport naar Treuwitz gezet. Met de bedoeling om uiteindelijk richting een ander concentratiekamp vervoerd te worden. En tijdens die rit, het bekende, tenminste het heet verloren transport, zijn heel veel mensen door honger en ziektes omgekomen. En uiteindelijk ook mijn vaders eerste vrouw. Dagen, nachten, wekenlang. Het gaat slecht met Lottie. Het gaat ook niet goed met mij. Het is bloedheet, de wagon stinkt, is smerig en overvol. Mensen gaan dood. Normaal gesproken is het de wisselwerking dirigent-orkest. Timing, invallen, melodie, nou ja, het verhaal. Ja. Nu komt er ineens een verteller bij. Dus is de timing nog belangrijker. Dan heb je zo'n driehoek, hè? Dan heb je een driehoeksverhouding. En die timing die moet wel goed zijn. Zeker bij die momenten dat het orkest zeg maar de handeling op dat moment illustreert. Als dat te vroeg of te laat komt, dan valt eigenlijk het verhaal in duigen. Dus ik moet heel erg vertrouwen dat mijn orkest doet wat ze moeten doen. En ik time op Robert in dit geval. Ik sta normaal gesproken in mijn eentje voor de klas. Kun je je eigen tempo bepalen. Exact, ik doe het allemaal zelf. En ik speel in op de kinderen, het verhaal vertel ik dan.
Met na afloop overigens een nagesprek. Waar ik altijd vraag aan de kinderen of de leerlingen wat ze ervan hebben gevonden. En ja, er komt een heel zinnig nagesprek uit. Maar nu, ik moet samen met het orkest en de dirigent, moeten we natuurlijk wel een geheel vormen. En nou heb ik wel wat orkestervaring zelf, dus ik weet ongeveer wel hoe dat werkt. En ook omdat we het een keer eerder gedaan hebben, gaat het nu al een stuk beter dan de vorige keer, toen we het voor de allereerste keer deden. Maar het is ook een kwestie van inspelen en aanvoelen wat er gebeurt.